Virgil, zal de Rochelle, jullie staan in de kwartfinales. Het was wel met wurgen opstaan, of met hangen en wurgen. Kan je wel stellen, ja. Als je zo vroeg eigenlijk een rode kaart krijgt. Je staat nog wel 1-0 voor, maar je weet dat het zwaar gaat worden. Je weet dat ze gaan komen. En dat hebben ze gedaan. Ze maken snel die 1-1. En dan hou je het vol tot de rust. En in de rust hadden we eigenlijk de volste vertrouwen er nog in dat we sowieso een goaltje nog zouden maken. En dat hebben we gedaan, gelukkig 2 zelfs. Ja, na die 1-1, na die rode kaart, jullie vielen helemaal in elkaar. Hè? Jullie waren de kluts totaal kwijt. Hoe kan dat? Ja, het is toch een klap die je te verwerken krijgt. Ik denk omdat we zo snel op voorsprong kwamen en dan die rode kaart. Dan krijg je even een dreun. Je zag het ook aan ons spel. We werden een beetje onzeker. Het was vooral zoeken, vooral de voorste 3. Wij moesten dan steeds pendelen van links naar rechts, wat veel energie kostte. Maar goed, we hebben karakter getoond en de wedstrijd over de streep getrokken. Ja, je had een drukke avond. Jij moest volgens mij als enige in de aanval op een gegeven moment, hè, want jullie moesten toch met meer man terug. Je had een hele drukke avond, hè? Ja, klopt wat je zegt. Was pendelen, was echt heel zwaar. Maar goed, ik wist dat ik met mijn snelheid problemen kon stichten achterin bij hun, want ze waren niet zo wendbaar en ze waren niet zo snel. Dus ja, dan moet je voor het team moet je gewoon die extra meters moet je maken. Als je de team zo kan helpen, dan maar. Ik bedoel, van je komt niet vaak in de kwartfinale van de KNVB-beker te staan. En dat doen we nu en dat is gewoon fantastisch. Wat is er in de rust allemaal gezegd? Ik kan me voorstellen dat er wel wat woorden zijn gevallen. Nee, eigenlijk niet. Toen Kees er vanaf ging, Heemske, zei hij ook gelijk, ja, weet je, ik raak hem niet. Het ging er meer om jullie spellen, want daarna, omdat jullie zo in elkaar zakten. Hofstede was volgens mij ook op een gegeven moment, of Maarten Bodaert was op een gegeven moment ook heel erg boos op de defensie. Jullie lieten toch wat gaten vallen achterin. Voor hetzelfde geld was het 3-1 geworden in de rust, ja, hè, voor Excelsior. Ja, maar het is goed dat hij boos wordt. Het is alleen maar om het team te helpen, om scherp te krijgen. En in de rust, wat ik zeg, we hadden de volste vertrouwen in. Niemand ging op elkaar schelden of zo. Het was gewoon meer van, boys, we zijn er zo dichtbij. We kunnen dit, weet je, hou vertrouwen erin, geloof in elkaar. En dat hebben we gedaan en daar ben ik hartstikke blij om. Ja, zijn deze wedstrijden vervelend om te spelen? Want je weet, je hebt hier als profclub eigenlijk alleen maar iets te verliezen. Zij geven 150%. Dat moet je zelf ook doen, maar het is altijd moeilijk, hè? Ja, is wat je zegt. Je moet het toch even doen, weet je. Je komt hier naartoe. Ik heb het wel volgens mij het meest geroepen van boys, kopje erbij. Zij hebben niks te verliezen. Wij moeten winnen. Je kan het niet genoeg benadrukken. We hebben het voor elkaar gekregen. Ja, je hebt een geweldige avond gehad, hè? Een goal en een assist. Je speelde volgens mij, je was veruit de beste speler van FC Den Bosch, in mijn ogen. Ah, dankjewel, ja, ik heb mijn best gedaan. Weet je, waar ik mijn steentje bij kan dragen, doe ik dat graag. En wat je zegt, ik was dreigend vandaag en ik moest ook wel. Ik moest ook wel en ik ben blij dat het zo heeft kunnen zijn.